Autosportfestival in Lelystad. En daar hebben we diverse takken van autosport die daar strijden. En we beginnen met de productietourwagens tot 1400 cc. We zien daar Henk Tappel links voor en Vet de Jong rechts. Allebei met een Suzuki Swift. En Vet de Jong is leider, want Henk Tappel valt terug. In de tweede plaats is het nu Sandra van der Sloot met de Turquoise Peugeot 205. Dat is natuurlijk geen 205, maar een 106. En Koopman ligt derde en daarachter Michael Siemenink met de Citroën AX. Siemenink. En daar zien we nog Arnold Ritter met de Suzuki, oude Suzuki. En hier een voortdurend gevecht tussen Sander van der Sloot en zij leidt. Dit evenement op Lelystad, vorig jaar gehouden in de buurt van Veldhoven op een militair oefenterrein. Nu op het verkeerscentrum Lelystad. En Sander van der Sloot heeft de leiding overgenomen van Peter Koopman. Peter Koopman nu tweede. Sander van der Sloot, 17 jaar oud, scholier, de Alphen aan de Rijn. Zij rijdt in de Citroën AX Cup. Doet het daar erg goed, won pas een race in die AX Cup, de eerste race. En dat is toch wel uniek op 17-jarige leeftijd, met nog niet het rijbewijs op zak, toch al een race in de AX Cup winnen. Een hele bijzondere gebeurtenis was dat. En, voorlopig weet Sander van der Sloot Peter Koopman achter zich te houden. Het is natuurlijk lastig om alternatieven te lijnen te vinden met zo'n oval. Want ja, binnendoor, dat lukt vaak niet. En buitenom, dat kost meer tijd, meer meters. En dus wint Sander van der Sloot voor Peter Koopmans, Michael Siemenink, Fred de Jong en Arnold Ritter. En zoals gezegd werden er diverse takken van autosport hier bedreven in het tweedaags Lelystad Autosportfestival. En wie hebben we hier? Dat is de klasse tot 2 liter in de BMW 320i Tom Coronel Junior. En die laat hem flink staan. Flink dwars gaan. Het is een race met maar 2 auto's. Er stonden er 3 ingeschreven, maar uiteindelijk 2 starten er. En Rob HP heeft geen enkele moeite om daar binnen door te steken. Terwijl Tom Coronel daar dwars gaat. Rob HP voor dit evenement en voor deze natte omstandigheden wat beter geschikte auto. En Tom die heeft er alleen maar lol in. En dat is ook niet zo gek, want er staat...